Broadcasten weer. Broadcasten. Yes. Ik ga ik joinen. We gaan even survival doen. Als je me werkt het uploaden nu YouTube nog niet. Ja, ik zit erin. Ja, gewoon. Ja, gewoon. Laten we gaan met die banaan. Ja, ik heb Twitch een mailtje gestuurd. Ik kreeg het terugkeren. Ga je even op met z'n veren? Weet ik niet. Ja, Starring, Roel, Alice, Nick, Tuin. Ah. Dus kijk wat er rechts in de loading staat. Not a flu. Nee, zeker niet de griep. Zeker niet de griep. De Alice. Die jong met dat netjesnaam. Nou, hoe de fuck is Alice? Huh? Ja, dat geel hé. Dat is alles. Got a defib unit. Ik ga weer voor de katana. Ja? Of zal ik voor de knuppel gewoon? Mobile here. Oh, zo weten. Oh, get ready to fight a horde, hè? Wow, je lijkt in een bezoek of een granaat en een grenade launcher. Ja? Ja, kijk hier wat ik heb. Waar zit ze? Hé. Ik ben degene die springt. Blijf stilstaan. What the fuck? Ja, what the fuck is dat? Voor die kettingzaag, wat is die dan? Hé, Molotov ligt hier ook ergens. Een piebomb. Zo, een wagen kan je jatten, hè? Je moet het tegen hun houden dan, hè? Dus Ja. Be ready to fight the horde. En wanneer komt het? Oh, dan moest ze de ja, radio... moest de radio gebroken, ja. Ah, wacht even. Ik wil eerst even rondkijken of er nog wat ligt. Ja, Zegt hij verder niks. ik weet het niet. Benzine? Wanneer moet benzine hebben? Nee? Ik weet wel dat de shit gets real zo meteen dadelijk, denk ik. Ja nou, zet de radio maar aan. Ja, ik zet de radio aan. En zie je? Nou gaat het gebeuren. Waar komen ze? Wow. Ja, dat is de vraag. Ik vind het een beetje vervelend dat er die icoontjes komen. Charger! Heads up. Reloading. Wat hij bovenop zijn te komen. Wow. Oh. Wat moet ze bovenop komen? Ja, als ik hier gewoon opspring. Kan het me ook niet pakken toch? Ja, weet je niet. Die kennen ook klimmen, die gasten. Oh, tegen die tijd heb ik zo wel eruit denk ik. Ah, ik ben er ook al. Ik ben er al. Oh nee, die kan ik gewoon opklimmen, man. Heel makkelijk. Oh ja, nee. Wat is de tank? Ah, ren er weg, man. Oh. Wat is de tank? Oh, de tank komt hier op. Wow. Wat dan? Hey, jockey. Wow, de tank die klimt bij jou ook op. Oh, dat is echt fucking moeilijk. Help ik weg. Ja, ik kom eraan. Hey, ik zit vast als een jockey. Maar dat gaat anderhalve minuut doen. Oké. Kom, opnieuw. Nog een keer. Ik pak dit maar de grenade launcher, want dat is echt niks. Misschien moeten de... We have guns here. Ach, schij je goed. Zal ik dit pakken, hè? Nee, ik pak niet dit. Ik pak een van een automatisch geweer. En dan een piebomb, zeker. Of zal ik dit pakken? Ja, ik weet het niet. First aid kit here. De grenade launcher, dat pak ik nou van nimmer. Wat klom zich net op? Op dat ding was ik op aan het klimmen op de beers. Moest Het grote? crouch jump doen, ja, op de grote. Moest je springen en dan bukken tegen die. Waar liggen die piebomb staan? Oh, op die bar. Die bar. Hey, bij de radio. Oh, daar. Ja. Ja, ja, ja.
Ik heb hem. Weapons over here. Weapons over Deze here. niet echt veel goeie als je. Je er maar op te scheten. Hè? Ja, inderdaad. Misschien moeten we die allemaal ergens kunnen neergooien. En hier stond ook van zo'n ander ding. Hij zegt hij bezoek hè? Nee, dat pak ik niet meer. Er zit te veel damage mee aan die friends, zeg maar. Gewoon denk ik wel weer op dat dingetje zetten. Explosive rounds here. Ik pak ook niet dat ding, het medic ding. Ben je klaar weer? Ik wel. Moest je via de trap doen, Rol. Dus heb ik Oké, net zo. gedaan. Oh, zo gaat dat ook. Ja, Yes. Ja, met de achter kan ik nooit raken, dat ding. nou goed. Oh ja. Nee, ik ben er ook al. Oh, daar komt het aan. Schiet echt maar ver uit, ik schiet ze heel wel van aan. Ja, dat is goed. Oh, die springen gewoon een blier geven, ja. Oh man, dat harde kies. Oh, volgens mij is er alweer de tank. Of zo. Oh, daar is ze, de tank is hier boven. Wow, dat goed nog krijgen. Oh, die klamp je muur, die klamp je muur. Oh. Yo yo, yo yo. Out of that thing. Cool cute. Reloading. Je beat je team record. We zijn langer als binnen. Nee. Bron standaard is 4 minuten. Help. Ja, ik kom eraan. Ja, ik moet weggeven. Hunter. Reloading. Wat hè? Oh! Oh nee, wacht, dat is iets anders. Blijf. Even zombies aan killen. Oh. Oh nee, dat is geen trein. Oh, ik zit vast. Misschien wil het toch maar... Oh nee, Oh, ik weer dat is weer een tankie. Throwing a pipe bomb. Reloading. Hunter on Ellis. wow. I'm down. Oh, Nee, twee. oh man. Dat is harde kies, jong. Alright. Misschien moet dat toch wat anders proberen. Ja, misschien moesten ze dit echt met z'n veren doen, zeg maar. Eens kijken, hè. Ik ken natuurlijk gewoon Call of Duty. Dat is Shit. een andere gameplay of zo. Fire in the hole! Grabbing a katana. Hey, that's not cool. Seriously. Hey, that's not cool. Seriously. I don't know who's Doe dat even heen. Ah, sorry. just stop the friendly fire right now. Ik heb ze survival veranderen in iets anders. Nee. Wat nee. Paint dat zo. Nee, ik kan alleen de. Ja, dan. Nope. dan Mag ik dat Frans doet. Oké. Eens kijken, Wat wat hebben hebben we nog meer? Deze is. Mutation, maar ik weet niet wat dat is. Ik weet eigenlijk niet al die zien, dus. Single player. Ja, realism is natuurlijk alleen maar harder, zeg maar.
hardere gears. Maar wat het precies zal zien, dat goed is wel. Ik kan hem proberen, hè? Welke? Mutation. Deze, ja. Ja. Follow the lighter. Letter. Right. Alright. Oké, dat doen we. En dan play with friends. Great. Friends only. Welkom. Dat maakt in principe niet uit, hè. Geef maar eens op wat ik dat doe. Ja. Not enjoyable game staat daar. Kom maar. Huh? Kom maar. 10 moet je proeven. Best een date. Van zijn zoren snoepjes, dat zo. Oh, nice. Friends only game, follow the lighter. Wat is een lighter? Geen idee. Een liter? Ja, een elite, ja. Wat is een liter vingen? Volgen. Ik geef maar eens op wat ik te doe. Ik dacht morgen gewoon beginnen aan Uncharted. Ja, dat is echt raaien, man. Leaving this area dat was... is leuk. Ik ben een zombie. Huh? Get away from the survivors, find a good place to hide, then spawn into the world. Maar ja, Ah, dat was zeker om mij zijn te killen of zo. Dat is kei makkelijk te zijn. weet niet. Net zoals ik ben? Nee. Ah. Ik zie dich nog niet. Ik weet wel, als ik deze area leave, dat ik dan... Let's get some gas. Oh, wacht. Ik weet niet, maar hier ligt iets op. Look out! Geef maar die gascans. Oh. Oh, pouring fuel, yeah. Nu moest dat tegengooien natuurlijk. Nou, wat ik het geil, man. Right now, you inside. Can we not shoot each other? Rochelle Dat was Calhoun. ik. Huh? Dat was ik. Ja? Grap ik op. Je zegt je echt als tijd rijden te kotsen alleen. Wat doe dat? Reloading. Reloading! Man, ik kan echt niet schieten. Is je gekild, jongen? Best wel dom. Wat Oh, ik kan ook tegen de moren op rennen. Dus doe dat? Nee. Ik weet niet hoe ze je komt, maar ik moet toch die kentjes oprapen. Boomer! Ja, kut. Ik was een boomer. Over here. Oh, dit is niet goed. Oh ja. Jij is een bepaalde team om dat te doen natuurlijk. Over here and help me. De titel laat me waar, zie je ook de titel boven in beeld? Ja, team 1. Enemy team. Oh, dan moet ik zombies zien of wat. Denk het ja. Misschien is dat niet zo leuk eind te geven. Ja, dat is best wel kut. Grabbing a shot! Grabbing a shot. Ik weet ook niet wie ze die zombies bestuurt of zo. Ik kan een wapen pakken. Wat? Nee. Nooit. Ik ben bestek vandaag.
Maar ik moet echt gewoon tegenhouden om zo'n kentje te pakken. Ja. Ik kan het misschien best wel vet zien, maar niet met 1 tegen 1 denk ik. Nee. Waar zitten die kentjes? Hoe kom ik daar? Oh, Oh, net gespawned nog echt, hè. Zo vet dat ze al die infected kan zien. Ik hoop dat ik in de tank weer of zo. ik zal allemaal om de beurt zien als ze... Is nu een boomer? Nee, dat niet. Ja, kut. Wat ik doe dat? Oh, dit is het 3 keer of wat? Time aan de achievement Scavenge Hunt. Ja, dat is ook maar kak als dat 1 tegen 1 is. Ja, zo terug gewoon? Zo een public game join of zo. Dat kan ook. Wat was er doen dan, de public game? Scavenge, single player, campaign. Maar we niet doen het. Nee, wanneer? Zullen we realism doen? Play with friends. Play online. Zullen we doen? Normal, advanced, expert. Gewoon normaal, toch? Ja, is goed. Misschien moest ze mij even joinen. Ik weet niet of dat gaat. No. Ja. Roger, Roger. Or. Please explain. Over. Please explain what, Barry? Right. Even lopen, hè. We hebben sterk. Alice, denk ik. Try to avoid the noxious acid. Trouwens, ik heb expert gepakt. Ik zeg het maar, hè. Zo, ik zorg tegen. Ja, ik ben ook half af. Dit is dus echt harde kies dan heb ik expert. Ik weet die zombies ook snel het moeilijker doet gewoon. Ja, ze bij The Walking Dead ook, man. Die zombies met die armen zo weer. Met die wat? Ja, weet ik. Oh, sorry jong. Je bakt er echt niks van. Zal ik Jimmy's vraag te midden, hè? Als ik kijk of daarmee even vragen. Van de kaak. Ik lig hier met de burger, ik weet niet of je het weet. Oh, dat is ook de burger. Ik leg ook te buiken. Wat verdomme. Hé, dat komt erin aan. Dank u, kan. Oh. Schandalig. Schandaal. Wie doe ik dat? Scoffed. Ik ben keurig helft. Ik keur er echt opgeholpen, bedoel ik. Ik ga geen ander wapen pakken. Ja, ik deed adrenaline. Ik ben bestek eigenlijk. Hé, dat is net van Philips. Oh, dit is een man klapt, hé. De monkey. Ik heb geen helft. Oh, dat is een... Oh. Wat is dat eigenlijk voor een campaign? Weet ik niet. Die pantoonk. Ja. Oh,
Wow, vet. Wat? Ja, die kreeg zeg maar een schot in zijn zie, volgens mij binnen omvallen. Hij gaat hier los met die pan, jongen. Ik heb AP nodig, man. Ja, heel lekker in het ding. Ik zal even healen, hoe is dat? Oh, kut. Oh, shoot. Seriously cannot go down again. Because if you do, you're not gonna make it. Oh, what was I thinking? Ja, next knockdown means that ik Wait a second. doe mezelf wel even haaien. Ik heb nog maar 9. Hè? Ik heb nog maar 9. 9 HP. Oh, thanks. I'm a reload. No props. Dat gaat niet goed. Dat gaat niet goed. This stuff burns, man. Ja, dat brandt. Reloading. Hé, wat zit ze daar gast te scheten, man? Nee, dat deed ik per ongeluk. Dat is de zombie van hem avond scheten. Reloading. Wat is dat? Oh, ik heb nog maar 1% man. Ik had het echt 19. Oh, heel erg gaat, heel erg gaat. Oh nee, dat is een I'll puke here. troep. Nou, dat ben straks slag in toe, jongen. Dat is echt moeilijk. Ja. Ja. Ja, kerel, dat loopt te ver. Ik hè. Nee, hangen. Nou, dat hij maar veel op. Ik doe eens echt weinig HP. Ik ben een tijuur. Dat is een van Thijs, hè? Oh ja, die dragen echt armor. Reloading. Ja, dat is even. Jockey. Hey, I'm reloading. Hé, ik Geen dood maar, jong. ben aan het herlaaien. Oh, hoe cute. Als ik nog raak weer ben ik kapot. Ja. Er zijn er meer. Oh, ik ben neer. Kom ik zo helpen. Oh, oh, oh. Wow, daar hebben we gelijk. Kom, we moeten Nee, snel doorlopen hier, want het Ben je erin of wat? nee, denk ik. Oh nee, hier is niks. Ik weet niet meer waar we moeten. Zo snel eruit springen, hé. Hé, deze kan ik best wel healen. Reloading. Medic hier. Ah. Danke. Ja, ik ben niet zo snel. Wow, liggen er nog meer? Oh, daar is de poep aan. Oh, hé, lekker die, joh. Ja, dat zal, maar ik zit hier tussen al die zombies. Oh, kut, ik ben kapot. Dus is ook echt zo op te stampen, hè? Oh, dat is harde kiers. Boom, met die pan. Nou, ik zo weer. Ligt er nog meer van het grij? Ja, maar moest nog ook even omhoog. Oh, ik zie het. Hey, get your ass up now. Come on. Oh. Screw me. Oh. Oh. Shit on me. Ja, non-beknater. Daar is zo. Wow, bomb. Next, better shit. Dat is doe het. Goed gedaan. Goed gedaan. Kan je nog omhoog? Ja, Nee. non-beknater. Sorry, son. Oh ja. Kijk, ik heb een spectator, vergeet dat. Ja. Dat is nog dik een typje. Reloading. Kom met die pan. Dus echt toing. Kijk met die pan point. Wow, dat is een ding. Een hunter.
zich adrenaline of zo, hè? Nee, wieso hè? Oh, dat is een silence. Oh, wat hè? Dat is een silence of wat? Ja. Oh, Oh, gang het goed, achteruit, ja. Get your ass over here and help me. Hey, I don't mean to be scaring you none, but you go down like that again and that's it. thanks. Een stukje wc-papier om te geven. Ja, ik heb alleen maar 2 pistolen, dus good to go. I'm a reload. Wat is dat scan? Opdraai. Reload. Achterig. Ja, ik zo doen. Oh, lekker keugel en shit. Wapens. Wat zou ik pakken? Kan ik kiezen? Gummiknuppel. Pak die gummiknapper. Oeh, nee! Wat heb ik die gummiknapper? Pak ook de shotgun. Wow, dat is toch free, hè? Zoiets ja. Oké, goed. Weg dan. Wow, ik moet even merken. Hey, wait a second. I gotta heal. That picks me up real good. Vettig, jongen, wie dit eruit ziet. Ja. Een normale voet en een normale en een dikke poet. Burning shit coming. Wat hè? Wat? Better. Oh. Maar wat voor gameplay is dit? Wat is het? Survival? Reloading. Realism? Ja, realism ja. En dan op expert. Wat is het verschil tussen dit en... Loud, John. Ja, ik denk dat we nou zo vaak doen, het zien we gewoon dat het verschil is. Hoe moeilijker. Oh yeah. Kan ik nog weer meedoen? Ding het, kom het. Adrenaline shot here. Hey, ik kom terug in de bovendek. Ja, ik zie hem lopen. First aid kit here. Voor mij doen, man. Zeg ik er goed gewoon opnieuw joinen? Ja, waar? Kijk hè. Oh. Oh, er komen hier fucking veel van die dingen. Ik weet niet wat we moeten doen, maar... Wow, kijk wat er veel zien. We zetten gewoon bij You Are Dead. Wat is de? Wat is de keerlijn? Andere kant op. De scan. Overkant van het hek. Wie komt er daar? Is er de bovenaf? Hey, watch out! Ja, is zo eerst een moeilijk geklommen, ja. Zie je het ja. Wow, zoek ze hè? Dit had vaker gedaan. Achterig, overal. Fucking hell man, dit is echt harde kiel. Wie is die trek? First person nog wat? Ja, terug. Maar de hanger is vast met zo'n tong. Wat dan? Oh, dat is al voorbij, dat is al afgelopen. Helaas. You are dead. Alright, I gotta call up. I'm just gonna admit it. Oh, best wel levend? Ja. Nice. Yes. Is het nou dat stukje waar je net eindigde? Nee, dus meestal weer Gaat gas. opnieuw. Ja. Sit down. Reload. Die kerel die klinkt net als Reloading. Medkit. Oh ja, gooi je. Ligt dat daar?